Hi, ik ben Tom Lasting, beursbox.nl. Ik ga het hebben over eigenlijk de angst die ik heb dat de beurs gaat crashen. En het is niet dat ik dit voor het eerst noem, maar ik wil het nog even benadrukken. En ja, ik wil even de les die ik heb geleerd met jullie delen. In 1999 heb ik gigantisch goed op de beurs gedraaid. Ik heb echt enorme winsten gehaald. Er waren aandelen die 1600% stegen. Daar ben ik mee in de Elsevier terechtgekomen. Ik was echt top. En ik dacht ook, ik weet hoe dit spelletje werkt. Nou, daar ben ik van teruggekomen. Ondertussen toen, in 1999, heb ik aangegeven, nou die Warren Buffett die begrijpt er helemaal niks meer van. Die man is te oud. Het is gebeurd met hem. Wat is er gebeurd? Warren Buffett heeft in de herfst van 1998 aangegeven, stap uit aandelen, deze beurs is te hoog gewaardeerd, dit is een te hoog risico. Dat was zijn waarschuwing aan iedereen. En hij was veel te vroeg, want de beursindexen, de Nasdaq, ging 150% hoger nadat hij die risicowaarschuwing gegeven had. Dus hij was echt te vroeg. Maar, en daar heb ik mijn les ook geleerd, in 2000 ging vanwege de internetcrisis de beurs enorm omlaag. Heel veel belangrijke aandelen gingen 90% omlaag. Ook mijn portefeuille ging bijna 90% omlaag. Dus ik had echt miljoenen verdiend. En in april 2001 was daar bijna niets van over. Het was zo erg dat mijn ouders een televisie voor ons hebben gekocht. Want ik had het geld niet, de televisie was kapot. We hadden 3 kleine kinderen, geen televisie, ik had het geld niet. Dus mijn ouders hebben toen een televisie voor ons gekocht. Op dat punt stond ik. Ik ben niet failliet gegaan, maar op dat punt stond ik in april 2001. Terwijl ik nog miljoenen had in 1999, het eind van 1999. Zo hard kan het gaan als je alles op alles zet. En vervolgens de beurs dus volledig in elkaar lazert. Nou, in de tijd was de Wiltshire 5000 grafiek was op het hoogste punt ooit gekomen. Op dit moment zijn we nog hoger dan toen gekomen. En Warren Buffett heeft $345 miljard cash staan. Hij is dus weer cash aan het gaan. Dit keer zeg ik niet dat hij gek is. Dit keer ben ik ook cash aan het gaan. Niet helemaal, want ik heb mijn geld verdeeld. Maar ik heb nu wat ik in aandelen heb en ik neem winst, gaat niet terug in aandelen. Ik pak die winst en hou het cash. En wat is bij mij cash? Dat is dollars en euro's, tuurlijk wel iets. Maar het meeste is goud en zilver, fysiek. Als ik er nu niets mee doe, dan gaat het in fysiek goud en zilver. Het gaat bij mij ook in het onderhoud van mijn vastgoed. Want ik heb ook een heleboel vastgoed. En ja, het gaat ook een beetje in leningen, maar dat laat ik nu een beetje lopen, want dat is eigenlijk wel voldoende van geld voorzien. Maar het gaat niet terug in aandelen. En als je dan kijkt naar mijn aandelenportefeuille, die bestaat voornamelijk uit goudmijnaandelen en uraniumaandelen. Dat is de hoofdmoot van mijn portefeuille. Heel veel andere aandelen heb ik afscheid van genomen. Ik wil alleen maar meegeven dat die les die ik toen heb geleerd, dat ik je die wil laten zien en vertellen van let nou op, als je je vermogen voornamelijk in aandelen hebt zitten, dan neem je nu een gigantisch risico. In 2000 ging de markt gigantisch omlaag en de belangrijkste aandelen gewoon 90%. Als dat jou overkomt met het grootste deel van jouw geld, ja, dan is dat een ramp. En ik heb het meegemaakt. Ik ben er doorheen gegaan. Ik ben ook wel weer teruggekomen. Maar ja, het is natuurlijk wel zonde dat je enorm veel geld verspeelt. En bij mij was het niet alleen maar mijn aandelen. Ik had ook een bedrijf met 20 man personeel. Daar had ik ook geld in gestopt. Dat ging ook failliet. Althans, dat ging failliet. En ik ben net niet failliet gegaan. Maar het scheelde ongelooflijk weinig. Ik ben echt letterlijk een keer gaan tanken.
En ja, dat kon niet, want ik had geen geld meer op de rekening. En ik heb al verteld over die televisie. Dat punt is bereikt. Nou, en vanaf dat punt is het weer goed gekomen, maar het had niet veel gescheeld of dat was anders geweest. 10 jaar later kocht ik mijn woonboerderij en ben ik daarna ook weer begonnen met onroerend goed en dergelijke. En ja, het is weer goed gekomen. Maar dat heeft gewoon een tijd geduurd. Laat het je niet overkomen. Laat deze waarschuwing die ik geef heel duidelijk voor je zijn. En zorg dat je je risico vermindert. De grootste klappers zijn door Warren Buffett gemaakt na de crisis. In 2000 heeft hij heel veel geld kunnen stoppen in aandelen die 90% waren gezakt. In 2008 moesten de banken gered worden door onder meer Warren Buffett. Hij was de enige die nog echt geld had. Een Goldman Sachs die de crisis veroorzaakt had, was niet meer in staat om met geld te komen en moesten naar Warren Buffett toe om te vragen of hij hun wilde redden. En dat heeft hij nog gedaan ook. En dat was niets wat ze verdienden, maar goed, hij heeft ze gered. En zover was het. En hij was de enige die cash had. Hij heeft daar echt enorme klappers mee kunnen maken. Vandaar dat hij nu op 345 miljard cash kan zitten. En hij is de rijkste belegger in de wereld. En er zijn natuurlijk anderen die zijn rijker, maar dat zijn ondernemers geweest. Maar hij was gewoon een belegger. Hij is ook CEO van een bedrijf. Binnenkort gaat met pensioen. Maar het is voornamelijk dat hij belegger is. En hij is gewoon de rijkste belegger. En hij heeft echt enorme rendementen gehaald. Maar dat is mede omdat hij eruit was toen het risico te hoog werd. En het risico in de aandelenmarkt is nu te hoog. En ja, mijn eigen zoon belegt ook. En gisteren ging het weer 1% omhoog. En ja, zie je wel. Ja jongen, ik weet het. Ik was in 1999 precies zo. En nu heb ik mijn les geleerd. Ik ben niet helemaal uit de aandelenmarkt. Maar ik pak wel dat geld eruit als ik denk van nou, die winst is nu voldoende. En dat geld gaat nu in de veiligheid. En op het moment dat die crisis er komt, dan kan ik ingrijpen. Dan kan ik zeggen van hé, ik heb genoeg geld om ook weer straks in te stappen. Maar ik zit ook nog steeds in aandelen. Dat is zo. Komt de crisis er niet? Ik zit nog steeds in aandelen. Ik zit in vastgoed, ik zit in leningen, ik zit in goud en zilver. Dus het maakt me niet zo heel veel uit. Maar ik ben niet 100% in aandelen. Dan gaat het nu het hardst. Maar zodra de crisis komt, gaat het ook het hardst. En als jij een dag meemaakt met min 15, ga jij niet meer verkopen. Want dan denk je, maar morgen gaat beter. En morgen is min 10%. En dan is het, ik wacht nog even op. Er komt altijd een stukje herstel. Nou, dan ga ik er wel uit. Ja, dat komt dus niet en je gaat gewoon helemaal het schip in. Of je zegt na 20%, ik stap uit en dan gaat hij nog 20 en 10% omlaag en zeggen, en nu is het goedkoop, nu stap ik weer in. En dan ben je veel te vroeg. En ook daar heb ik mijn ervaringen mee. Maar ik heb ook bij de crisis van 2008, toen dat omhoog ging, hebben we een valse start gehad. En de volgende, want ik heb toen niet al mijn geld ingezet, maar die volgende zat ik precies op de bodem. Ja, dat heeft me enorm veel geld opgeleverd. Ja, ik heb toen in meerdere tranches, 2 tranches, heb ik mijn geld weer ingezet in de beurs. De eerste was te vroeg, dat was jammer. De tweede was perfect. Ja, dat leverde echt heel veel op. En ja, ook dat is dan weer zo'n punt. Ga niet, als die beurs omlaag is gegaan, ga niet in één keer vol erin, want hij kan nog weer heel ver omlaag gaan. En dat gebeurt dus ook vaak. Maar goed, ik hoop dat ik niet tegen dovenmansoren aan het praten ben, maar alsjeblieft, zorg ervoor dat je je risico vermindert. Zorg ervoor dat je cash hebt als die crisis in een dieptepunt zit. Want dan ga je pas echt rendement maken. Dan kan je de klappen maken. Dat we nu omhoog gaan is hartstikke leuk. Maar ja, iedere dag dat we omhoog gaan neemt het risico toe. Daar wil ik erbij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit videokanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje en dan krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Daarvoor moet je natuurlijk wel ingelogd zijn in je YouTube-account. Dat uiteraard. Ga ook naar de website www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.